Partners van TVL Business zijn Stork Technical Services, Liof Business Centers, Maastricht Universitair Medisch Centrum Plus, Ondernemershuis Sittard Geleen, Wiertz Personeelsdiensten en de Geulemer Molen. Welkom terug bij het tweede deel van TVL Business, waar we vandaag te gast zijn bij de Geulemer Molen in Berg en Terblijt. Zometeen ga ik met Rick Dieteren praten over hoe zijn bedrijf maatschappelijk verantwoord onderneemt. Maar eerst de reportage deel 2. Welkom terug bij het tweede deel van de TVL Business reportage, waarin we vandaag te gast zijn bij de Perfect Group. Een professionele kennisorganisatie die door specialistische kennis op het gebied van plant performance waarde toevoegt aan kapitaalintensieve productiebedrijven. Brainport 2020 is voor het Limburgse bedrijf een hele belangrijke ontwikkeling. Nou, als je naar Brainport 2020 kijkt, zie je dat zich met name ook heel sterk focust op high-tech bedrijven. En bij de high-tech bedrijven zie je dat die zich steeds meer focussen op hun core business activiteiten. En daarnaast maken ze gebruik van hoogwaardige dienstverleners die ervoor zorgen dat ze gewoon optimaal kunnen produceren. Nou, ons bedrijf helpt daarbij en zorgt ervoor dat dit soort bedrijven straks duurzaam, continu, kwalitatief goed, maar ook kosteneffectief kunnen produceren. En daarnaast nemen wij natuurlijk ook nog deel aan diverse activiteiten die binnen dat Brainport 2020-programma plaatsvinden. De slogan van het bedrijf van Frank Bessums en Jo Reinders is Masters in Simplifying the Complex. Oftewel, meesters in het eenvoudig maken van het complexe. Nou, dat complexe is vaak gelegen in het feit dat binnen bedrijven toch de balans tussen de business winst en de personal winst van de mensen weg is. En daarnaast zie je dat bedrijven vaak denken dat de problemen in de techniek zitten. Maar meestal is dat niet zo. Meestal liggen de problemen toch in de organisatie en hoe de organisatie samenwerkt. Nou, wij als bedrijf hebben een aantal methoden ontwikkeld om de situatie op een redelijk eenvoudige, maar snelle manier in kaart te brengen. En zo de vinger op de zere plek te leggen. En daar spelen eigenlijk twee cruciale vragen, spelen daar een centrale rol in. Dat is één, van waarom zijn wij hier op aarde als bedrijf en doen we nog de goede dingen binnen dat doel wat we ons geformuleerd hebben. Aansluitend hebben we dan natuurlijk ook nog de kennis en ervaring om die zere plek bij de klant weg te nemen. Als kennisorganisatie is het belangrijk om toptalent aan te trekken en vervolgens te behouden voor het bedrijf. Ja, in de genen van ons bedrijf is opgesloten dat wij onze mensen uitdagen om zich breed te ontwikkelen, naast dat ze enige diepgang binnen ons werkveld hebben ontwikkeld. Blijkbaar, zo ervaren wij dat in ieder geval, is dat toch een belangrijk aspect waarvoor mensen voor ons bedrijf kiezen. En is het feit of ze in het zuiden of in het westen zitten minder relevant. Maar ze kunnen binnen ons bedrijf ook kiezen om in het westen te werk gesteld te worden. En we zien dat mensen uiteindelijk toch vaak naar het zuiden terugkomen. En dat heeft denk ik ook iets te maken met de Limburg-branding die tegenwoordig zeer actueel is. Waarin Limburg toch op de kaart wordt gezet als een prettige woon-werkomgeving. Koppe Stuurmans werkt als maintenance engineer voor de Perfect Group. Na het afstuderen aan de Fachhochschule in Aken koos hij voor het Limburgse bedrijf. Nou, ongeveer 2,5 jaar geleden ben ik voor mijn afstuderen op zoek gegaan naar een bedrijf waar ik draagvlak kon vinden voor het onderwerp. Ik ben er toen achter gekomen dat ik hier breed kon oriënteren en kon ontplooien. En dat is eigenlijk een van de redenen waarom ik voor Perfect Group gekozen heb. Werken binnen een kennisorganisatie betekent je continu ontwikkelen en ontplooien. En dat kan op verschillende manieren. Nou, doordat je bij veel klanten komt, kan je heel veel zien. Heel veel verschillende soorten takken van de industrie zie je. En bij de klanten zelf leer je echt de klappen van de zweep kennen. En daardoor krijg je diepgang. En dat is eigenlijk het ontplooien en het ontwikkelen. Het bedrijf van Frank Bessums en Jo Reinders biedt werk voor 130 FTE's. Naast het hoofdkantoor in Geleen hebben ze ook vestigingen in Genk, Zwijndrecht en Abu Dhabi. Voor ons staat kennis en kennisontwikkeling vooraan. Dat betekent ook de groei voor ons is gewoon de beste worden. Dat is het belangrijkste. Ik wil niet zeggen dat we ook niet verder zullen groeien in aantallen. Dat zal wel gebeuren. We zijn ook het nadenken over vestigingen in Duitsland en België en Noord-Nederland. Ja, en daarnaast hebben we natuurlijk ook wat activiteiten in het Midden-Oosten. Denk ook in Kazachstan. Maar voor ons blijft primair de groei in kwaliteit. Dat staat voorop. Hiervoor zoeken we overigens goede, gedreven, technische, ook organisatorisch bedrijfskundige mensen. Die zijn bij ons van harte welkom.
Ja, en als u de reportage nog een keer wilt terugzien, dan kan dat natuurlijk. Dan gaat u gewoon naar www.tvl.nl. TVL Business staat vandaag een teken van maatschappelijk verantwoord ondernemen. En bij mij is aangeschoven Rick Dieteren, eigenaar van Dieteren Woningontruiming. Over dat maatschappelijk verantwoord ondernemen gaan we zo meteen praten. Eerst even 3 stellingen. Keuzes, ja of nee. Doordat het aantal alleenstaanden toeneemt, neemt ook ons werk toe. Ja. Ja. Met maatschappelijk verantwoord ondernemen verdien je geen euro. Nee. Nee. Alle spullen die we ontruimen krijgen een tweede leven. Ja. Dat is zo. Alles wat jullie bij mensen weghalen krijgt uiteindelijk een tweede leven. En waar gaat dat dan naartoe? Je hebt diverse afvalstromen die je uit een woning krijgt. Je hebt natuurlijk afval. Je hebt spullen die naar een kringloop kunnen. Maar je hebt ook spullen die nog direct naar partijen doorgegeven kunnen worden die er daadwerkelijk iets mee kunnen doen. Kleding, daar werken we mee samen, maar dat Leger des Heils. Ja. Nou, zij hebben hun welbekende stromen waar het allemaal heen gaat. Sinds kort werken we samen met Gered Gereedschap. Nou, die maken het weer schoon, repareren het. En dat gaat weer naar het Afrika toe. Om daar Gered Gereedschap heet het. Het is ook een landelijke organisatie, maar zij zitten hier in Heerlen. Ja. Daar werken we sinds kort mee samen en daar staan de bakken klaar om weer heen gebracht te worden. Ja. Wordt u met open armen, zo moet ik het zeggen, ontvangen als u bij een kringloopwinkel of bij het Leger des Heils aankomt? Want dan denk ik van ja, u brengt ze natuurlijk al hun spullen. Absoluut. Wij sorteren op locatie, sorteren wij eigenlijk alles al uit. Wij weten door de ervaring ook wel wat de kringloop nog wel en wat niet kan gebruiken. Dus wat ze krijgen zijn ook gewoon de goede spullen. Kunnen ze ook dingen niet meer gebruiken? De doelgroepen waar wij in zitten, dat zijn toch wel de ouderen, dat zijn de senioren. Ja. Er staat heel veel hetzelfde spul. Het donker eikje, dezelfde kasten. Als een kringloop die 11 keer heeft staan, dan willen ze die ook niet meer. Dan willen ze die ook niet meer. Dus wij sorteren dat al uit. Ja. Dus we zorgen dat ze toch wel de goede spullen krijgen, dat zij daar ook wat aan hebben. In plaats van dat zij nog een keer met het afval zitten. Of met het probleem zitten dat hun magazijn vol staat en het zeg maar opstapelt. Ja, ik kan me ook zo voorstellen van dat je zelf een grote loods neemt, want jullie halen overal spullen weg. En je zet ze zelf een grote loods en je begint een winkeltje. Ja, dat klopt. Dat zou kunnen. Dat doen wij bewust niet. Ja. Omdat daar komt natuurlijk meer bij kijken. Je gaat een winkel spelen. Ja. Je hebt er weer personeel nodig, je hebt ook een pand nodig. En wij zitten toch echt op het ontzorgen van de families in gevallen van overlijden. Of als mensen naar een kleinere woning gaan, meestal in een verzorgingscentrum. Ja, en dan zijn jullie degene die in beeld komen. Merk je wel dat in deze maatschappij, het draait 24 uur, iedereen heeft het druk. Vooral de kinderen, dat dan jullie vaker worden ingeschakeld om senioren te verhuizen of huizen leeg te halen waar mensen overleden zijn? Ja. Door die dingen wat u net aangeeft, is het bij ons steeds drukkend worden. De naamsbekendheid is natuurlijk aan het groeien. Ja. Maar mensen hebben ook heel veel redenen waarom ze iets niet meer kunnen. Doordat onze doelgroep de senioren, de 80, 90-jarige personen zijn de kinderen 60, ik noem het heel even. Dus die zitten ook tegen pensioen aan, hebben last van de rug en van de knieën. Of hebben helemaal geen zin meer, hebben ruzie in de familie, wonen ver weg. En dan komen wij in beeld om hun echt te ontlasten. En wij kunnen het pakket van A tot Z helemaal voor hun organiseren. Na de offerte die we gemaakt hebben, wordt de sleutel aan ons overhandigd. En wij kunnen weer bij de woonstichting overhandigen. En alle standen van gas, water, licht geven we door. En zij krijgen gewoon op het deurmat de eindnoten. Hoe dat precies werkt. Want laten we daar eerlijk in zijn, jullie zijn gewoon een commercieel bedrijf, dat is zo. Maar de spullen die naar de goede doelen gaan, die gaan er gewoon naartoe, daar krijgen jullie niks voor. Nee, daar krijgen we gewoon niks voor. Dat wordt gewoon doorgegeven, want een kringloop moet zijn winkel ook ophouden. Ja. Hij of zij, die hebben natuurlijk ook kosten. En als wij dan een keer geld ervoor gaan vragen voor waar zij een vergoeding voor kunnen krijgen, dat werkt niet. Dus dat is gewoon een wisselwerking. Ja. En dat is denk ik in de tijd van nu dat je elkaar beter kunt helpen dan maar het onderzetten kan om een paar tientjes nog te verdienen. Precies. Nou denk ik bij ontruiming heel vaak aan de term deurwaarde. Ik zie je al nee zeggen. Gelukkig niet, tenminste wij bewust niet. Ja. Er zijn natuurlijk wel bedrijven die daar waarin gespecialiseerd zijn. Ja. Maar wij ontlasten, ontzorgen liever de gezin of de families. En komen op vrijwillige basis. Families schakelen ons in. Ja. In plaats van dat wij hun inschakelen. Ja. Of dat wij hun benaderen. Bij een deurwaarder is het natuurlijk een heel ander verhaal. Daar sta je met een heel peloton voor een deur. En alle gevolgen natuurlijk nadat de deur open gaat zijn van die natuurlijk. Ja.
Maar dan komen jullie op heel veel plekken. Ik kan me ook voorstellen dat het spannend is, want jullie mogen alles meenemen uiteindelijk. Het gaat een overleg met de familie natuurlijk. Ja, precies. Maar stel die familie heeft nou niet goed in die kast gekeken. Wat is het meest vreemde, meest waardevolle wat je ooit gevonden hebt? Ja, waardevol weet ik niet. Ik denk dat wij al heel veel weggegooid hebben. Wat waardevol zou kunnen zijn. Ja. Omdat wij natuurlijk, wij zitten niet in de handel, dus ik heb niet overal verstand van. Nee. Familie weet meestal toch wel wat waarde is en dat wordt vooraf besproken van dit wordt aan de woning gehaald of verhuisd dat heel even naar mijn privéadres. Wij kunnen niet meer alles doorzoeken om te zoeken naar goud, om het zo maar te zeggen. Wij ruimen het gewoon op. Komen wij dingen tegen, voor ons is niks emotioneel, voor ons is niks waarde. Ja. Voor de familie kan het wel zijn. We hebben een keer achter een kast een foto gevonden. Voor ons, familie alstublieft, foto. Ja. Een paar weken daarna kreeg ik een foto, dat de foto in een lijstje aan de muur hing. Want dat was dus een foto die zij gewoon gevonden hebben, of niet meer wisten dat hij er was. En dat heeft dus hun emotie, maar voor ons totaal niet. Ja, dat is waardevol, maar niet voor ons. Het is niet direct een financiële en geldzaak. Ja. Even naar uw ondernemerschap. U maakt deel uit van een franchiseketen. Ja, klopt. Waarom niet op jezelf beginnen met een eigen naam? Ja, de naam zit er nu wel in natuurlijk, maar waarom heb ik in het begin geprobeerd, een korte periode. Ik liep vaker tegenaan dat ik voor mezelf begon. Ik ben zelf jong, in de crisistijd. Ja. En dan denk ik me van, je hebt weer een slimme man die geld kan verdienen. Ja. Nou, dat was niet mijn insteek. Ik wil gewoon mensen helpen. Ik ben gezoeken naar conculega's, om het zo te zeggen, landelijk. Om te zeggen van, als iemand zegt in Rotterdam zit ik gevestigd, maar ik ga naar Maastricht om te ruimen, daar geloof ik niet in. Dat kan er niet. Ja. Dus ik ben die mensen gaan opzoeken totdat ik bij deze organisatie uitkwam. En die waren net met een franchise gestart. En Limburg was weer vrij. En dat was de stap. En daar zit wel dat maatschappelijk verantwoord ondernemen, dat die goede doelen, dat zit er wel helemaal door die organisatie heen. Wij willen dat juist net voorop staat dat wij die spullen uit een woning in de woning sorteren. In onze bakken leggen, gooien, om het zo maar te zeggen. Ja. En dat zo geladen wordt en ook gelost wordt. Makkelijkste zou zijn, container voor de deur, ramen open en eruit. Precies, dan is het weg. Dat doen we anderen. Nee, echt bezig zijn met het milieu, duurzaam. Ja, gewoon alles wordt gescheiden. Ja. Goed, ik dank u hartelijk voor dit gesprek. Ja, en dan is het voor ons nu tijd om te gaan kijken naar het economisch weekoverzicht van deze week. Het Sittardse bedrijf Eurocarbon heeft voor de derde keer een grote order van een bekend automerk gekregen. Na Mercedes en Maserati mag het bedrijf nu onderdelen leveren voor een nieuwe elektrische auto van BMW, die in 2013 in productie gaat. Sinds kort brengt Zon Fruit & Vegetables uit Venlo een wel heel bijzondere tomaat op de markt, namelijk de anti-kliedertomaat. Door de bijzondere structuur van deze tomaat kan hij in zeer dunne plakjes gesneden worden en verliest hij geen vocht nadat hij is aangesneden. Afgelopen week is de Zorgacademie Parkstad Limburg in Heerlen officieel in gebruik genomen. Het samenwerkingsverband tussen verschillende opleidingen en zorginstellingen in de regio biedt praktijkonderwijs en moet iets doen aan het personeelstekort in de zorg in de Parkstadregio. Algemeen directeur Henk van Houtum van het gelijknamige bedrijf uit Zwalmen heeft zijn functie overgedragen aan Bas Gele. Henk van Houtum blijft wel nog actief binnen het papierbedrijf en wordt directeur strategie en innovatie. Onlangs werd ook Henk Bremer als commercieel directeur aan de directie toegevoegd. In Heerlen is het voormalige CBS-kantoor door demissionair minister Spies heropend en omgedoopt tot Carbon 6. Een projectontwikkelaar gaat van het kantoorgebouw een centrum voor stadstuinbouw maken. De nieuwe invulling van het gebouw moet 700 nieuwe banen opleveren. Winnaar van de Rabo Economy Award is de Vouwes orthopedische schoentechniek geworden. De startersprijs ging dit jaar naar de Chocolate Company uit Kerkrade. Zij werden met name bekend door de Hot Shock Spoon. Heeft u nieuws of tips voor TVL Business? Mail dan naar tvlbusiness@tvl.nl. Ja, wij zijn weer aangekomen bij ons vaste onderdeel iedere week. De aanwezigheid van Gerry Koers, economiejournalist, initiatiefnemer van Wij Limburg. Van harte welkom, Gerry. Maatschappelijk verantwoord ondernemen. We hebben het vaker in de uitzending erover gehad. Nu eigenlijk twee hele andere thema's. Een iets kleiner bedrijf en voetbal.
Ja. Volgens mij, jij hebt niet zoveel met voetbal. Ja, ik hoorde je voor de uitzending vragen Fortuna Sittard. Is dat eerst over Eredivisie? Ja, dit is VVV Venlo, hè? Precies. Ja. Maar dat gaf wel een beetje aan hoe ver jij in het voetbal zit. Ja. Nee, ik ben zelf heel sportief, zeg ik altijd. Ja. Heb lang gevoetbald. Maar ik vind het wel goed dat ze dit nu doen. Dat ze eigenlijk zeg maar, afgedaald zijn van die sterren. Ja. Natuurlijk ook afgedwongen, moet je niet vergeten, via de politiek. Want de politiek heeft gezegd, wij hebben jullie jarenlang heel veel geld gegeven. Dus jullie moeten nu ook eens een keer wat terug gaan doen. Want het is voorbij met suikeroom spelen. En daar hebben ze goed naar geluisterd. VVV Venlo heeft er naar geluisterd. Daar heeft ook MVV heeft naar geluisterd. De andere clubs ook. Maar ik voel toch ook een beetje dat het uit hunzelf komt. Bedoel, jij vertelt er nu zo'n beetje van, het is een dictaat, zo moet je het doen. Ja, volgens mij is het ook. Hij vertelde zelf dat het vanuit de KNVB begonnen is als kenniscentrum. Nou, ik heb volgens mij een jaar of 10 geleden nog voor het NOS-journaal... heb ik toen de KNVB-baas nog eens een keer geïnterviewd. Ja. En toen had Europa nota bene, vanuit Brussel, de Europese Commissie, heeft gezegd van ja, jullie kunnen niet maar onbeperkt zeg maar, dat geld bij die overheden vandaan halen. Dat is wat oneerlijke concurrentie. Dus uiteindelijk is dat aan het rollen gegaan. En nu heeft men in elk geval heel goed door dat je niet alleen iconen hebt, maar dat je ook die maatschappij daarbij moet betrekken. En naar de buurten. Ja, absoluut. En dus verbindt voetbal soms beter dan politiek. Absoluut. Ja, ik vind het een heel goed project. Zeker de jongeren in de wat lastige buurten, laat ik het zo zeggen. Die zijn daarmee bezig. Die voetballen natuurlijk ook graag. Moet ook, vind ik. Ik bedoel, sport is sowieso al heel goed. En dan dat je die zeg maar hun helden, dat je die naar de buurt haalt. Perfect. Maar dan kom ik nog even terug. Het gaat alleen veel eerder moeten gebeuren. Dus wat dat betreft, ik ben blij. Dat er is. En ook nog even vergeten, Johan Cruijff, 65 geworden dit jaar, nog niet zo lang geleden. Ja. Die is met die koorts, Johan Cruijff koorts begonnen natuurlijk. Die heeft eigenlijk, volgens mij is dat nog veel belangrijker geweest wat hij gedaan heeft. Van ik heb heel veel geld verdiend aan jullie, supporters, want die hebben die kaartjes gekocht. En die overheden, met name in Spanje. En ik doe nu iets terug. En dat vind ik een fantastisch idee. Zo hoort het eigenlijk. Precies. En dan hebben we een hele andere tak voor sport als je het hebt over maatschappelijk verantwoord ondernemen. Dingetjes een tweede leven geven. Ja, dat is ook van alle tijden trouwens. Hè. Ik bedoel, de opkopers en degene die dat weer wegbrengt. De scharrelaars. Ja. Zo was het vroeger. Ja. En deze jongen en dit bedrijf, die voelen perfect de tijdgeest aan. Want dit geeft ook wel iets weer. Ook vanuit het ondernemerschap. Steeds meer ouderen. Daar woont de familie heel ver weg. En soms is de band niet meer zo goed. Ja. Dus dan heb je mensen nodig en bedrijven. En soms lijkt het me ook emotioneel moeilijk. Ik bedoel, als je een huis moet leeghalen van je ouders die zijn overleden. Misschien laat je dat liever dan toch de rest doen door een ander? Of zit ik daar fout? Ja, ik zou het zelf doen. Gelukkig ben ik nog niet zo ver. Maar want je hebt er ook jaren gewoond. Dus ze hebben ook nog natuurlijk spullen van jou van vroeger. Maar ik herinner me het voorbeeld van die meneer, ik dacht in Amsterdam, dat hij 2 jaar alleen dood in het huis had gelegen. Nou ja, dat is voor mij, dat geeft aan waar we zijn nu. Dat we dus heel individualistisch worden. Maar aan de andere kant geeft dat voor ondernemers ook weer kansen. Ja. En mogelijkheden. En het moet gebeuren. Ja, want aan de ene kant het commerciële, want het is een bedrijf, daarvoor ben je ondernemer, maar aan de andere kant wel het goede deel. En misschien voor ons zijn die meubeltjes niet meer zo interessant, maar er zijn misschien heel veel andere mensen. En ik hou ook van oude spulletjes. En ik mag ook graag met je schat graven. En iets voor een kopie op de kop tikken. Dus wat dat betreft, die markt, en zeker doordat we het economisch wat slechter hebben, zal die markt wel helemaal groter worden. Ik was een paar weken geleden in de kringloopwinkel in Heerlen. Nou, ik denk dat ze op de woonboulevard af en toe blij zouden zijn met de mensen wat daar allemaal binnen liepen. Ja, dus, er is zo druk. Er zijn er genoeg mensen die dat graag zouden willen. Mooi. Goed, wij gaan struinen ergens of iets kunnen vinden, leuke dingetjes. Goed idee. Dankjewel Gerry voor je commentaar deze week. En u thuis bedankt voor het kijken naar TVL Business. Volgende week zondag zijn we er weer met nieuwe gasten, reportages en veel meer. Bedankt voor het kijken. Dag. Partners van TVL Business zijn Stork Technical Services, Lee of Business Centers, Maastricht Universitair Medisch Centrum Plus, Ondernemershuis Sittard Geleen, Wiertz Personeelsdiensten en de Geulemer Molen.